Tijdens de evaluatie van de kermis in het Venrays gemeentehuis werden woensdagmorgen traditiegetrouw de kermisprijzen uitgereikt. De jury bekroonde de grote zweefmolen Around the World van Johannes Dauphin tot beste attractie in de categorie grootvermaak. De beste verkoopzaak werd uiteindelijk Candy Beach, de suikerspinnen van Matthea Jagers Mullida. In de categorie kindervermaak ging de prijs dit jaar opnieuw naar de broodjesmolen van Geert Eringa. Meneer en mevrouw Eringa, alweer gewonnen dit jaar. Jullie hebben een abonnement hier in Venray. Ja, dat klopt. Ja, ik weet ook niet hoe het kan, maar ja, we vallen toch bijna ieder jaar wel in de prijzen. Wat is het succes van jullie broodjesmolen? Waarom vinden de kinderen en de ouders dat zo fijn? Ik denk de hele entourage eromheen. Ja, ik zit dan als kapitein in mijn kajuit. De bootjes varen echt door het water heen. Ja, de hele entourage is compleet, denk ik. En die pluimen, hè? Ja, die is heel belangrijk. Die is heel belangrijk. Kijk, als die kinderen een pluim trekken, ja, dan krijgen ze een kaartje voor niks natuurlijk. En ja, voor niks is altijd heel interessant. Daarnaast werden er toppertjes uitgereikt en 2 kermisattracties. De poffertjeskraam en het behendigheidsspel Mad Mill. Een speciaal toppertje was er voor Harry Messenmakers die al 15 jaar op vrijwillige basis de Venrayse kermis promoot. Hij was blij verrast. Ja, absoluut. Ik had het niet zien aankomen. Harry Messenmakers is een kermisliefhebber in hart en nieren. De kermis in Venray heeft zijn speciale belangstelling. Nou, dit is dit jaar voor de 15e keer dat ik de website www.kermisvenray.com heb bijgehouden. Dat is eerst op eigen initiatief gestart, 15 jaar terug. En ook de gemeente Venray ondersteunt mij daar heel goed in met alle informatie aan te dragen. Wat is jouw fascinatie voor de kermis in Venray? Nou, de Venrayse kermis heeft echt een regiofunctie. Hij is groot, ieder jaar wel verrassend met mooie grote topattracties. Ja, en dat boeit enorm. Met zijn fototoestel in de aanslag legt hij het evenement in Venray bijna 2 weken lang vast op de gevoelige plaat. Het start wel eigenlijk op de zondag voorafgaand aan de Venrayse kermis. Ik zeg ook altijd, de kermis in Venray duurt 6 dagen, maar voor mij duurt die 12 dagen. Het begint al op zondag als de eerste exploitanten in Venray aankomen. Tot en met de donderdag na afloop van de kermis dat het laatste transport vertrekt, ben ik erbij met de fotocamera. Het bureau Toponderzoek kreeg van de gemeente Venray een speciale opdracht tijdens de kermisdagen. Nou, een onderzoek gedaan naar de kermis. We hebben ten eerste de kermisnominaties gedaan, dus de nominaties die net uit zijn gereikt. Om meer stemmen binnen te halen dan alleen via de mail via Helene of via de kermis Venray. Dus om een grotere groep mensen eigenlijk te benaderen. We hebben ook meer mensen dan vorig jaar. We zitten over de 200, per categorie over de 200 reacties gehad. Dus dat is een mooie opkomst. Daarnaast hebben we ook nog een ander onderzoek inderdaad lopen over de kermis in zijn algeheel. Gaan we kijken inderdaad hoe de kermis nog beter kan. Dus hebben we de ondernemers, de horecaondernemers, kermisexploitanten, de burgers hebben we meegenomen, maar ook hier de gemeente. Dus dat is een onderdeel. Ik weet dat je nu natuurlijk nog niet zoveel kunt zeggen, maar heb je een algemene eerste indruk? Nou ja, een algemene eerste indruk, ja, tot de respons heel goed is geweest. Maar over de resultaat kan ik echt helaas nog niks zeggen. Het moet nog allemaal verwerkt worden, dus het staat ook nog open. Horecaondernemers kunnen bijvoorbeeld nog allemaal reageren, dus helaas kan ik nog niks zeggen. Wanneer kunnen we de resultaten van het onderzoek verwachten? In het najaar. In het najaar worden deze naar buiten gebracht. Ja. Aik Busser opende de evaluatie en was tot slot een tevreden kermiswethouder. Nou, ik heb de kermis 2017 ervaren als een geweldig mooie kermis. Een leuke opstelling met hier en daar ook een kritische noot tijdens deze eerste evaluatie. Maar al met al toch een goede kermis, een goede loop, een goede combinatie ook met de Bing Bang Tour. Die ook gezorgd heeft voor extra bezoekers aan de kermis. Dus al met al een heel tevreden wethouder. Ja, met name de routing was een onderwerp van discussie zojuist. Ja, het is inderdaad een onderwerp van discussie, omdat je vanuit het Henseniusplein naar de markt lopend, eigenlijk op de markt, ja, op een horecaplein komt, hè, waar wat attracties staan en niet meer op een kermisplein komt waar ook horeca is. Ja, en die beleving die zorgt ervoor dat de afstand tussen de beide kermisterreinen een beetje groter wordt dan die in werkelijkheid is. En dat wordt de komende najaar geëvalueerd om daar iets aan te gaan doen? Ja, inderdaad. Het najaar gaan we echt officieel evalueren. En dan gaan we kijken hoe we de kermis voor volgend jaar weer kunnen verbeteren. En of we daar inderdaad iets aan kunnen doen. Ieder jaar terugkerend de discrepantie tussen de horeca en de kermisexploitanten. Hoe kijkt u daar tegenaan? Nou, ik vond hem dit jaar wel meevallen. Door zeg maar het openingswoord van Frans Kouwmans. Wat iedereen toch even zeg maar, ja, tot nadenken stemde.
kwamen er toch wat andere geluiden, vaak meer positief van insteek dan de wat negatievere geluiden die we in het verleden hebben gehoord. Hoe was het met het aantal bezoekers? Heeft u daar enig idee van? Ik heb geen flauw idee, ik heb nog geen schattingen gehoord, dat gaat op basis van schattingen. Maar nogmaals, zoals gezegd, door de combinatie met de Bing Bang Tour en een aantal grote evenementen op de kermis zelf, heb ik de indruk dat het drukker is geweest dan voorafgaande jaren. Voor Geert Eringa en de overige kermisexploitanten resteert na 6 dagen in Venray nog één ding. We gaan vanavond inpakken en dan morgen gaan we weer opbouwen in Zwolle. En dan vrijdag begint daar de kermis weer. Succes! Dank u wel. Dank u wel.